We zijn bedonderd, zegt de PVV in Terneuzen. De partij denkt dat het een vooropgezet plan was, dat ze uitgesloten zouden worden van deelname aan het college. Er moeten misschien Oscars uitgereikt worden voor een soort toneelspel wat er gebeurd is in Terneuzen, want waar we naar zitten kijken. De coalitiepartijen hebben een heel ander verhaal, ook dat hoor je zo meteen. En verder in deze uitzending. Duurste dijkversterking ooit is klaar. En titelkoers bij Hoek en Kloetingen. Goedenavond, we beginnen met de eindexamens. Die zijn begonnen vandaag. Er zullen heel wat slapeloze nachten aan vooraf zijn gegaan. De meeste HAVO-leerlingen begonnen vanmiddag met Nederlands. Zo ook op het Lodewijk College in Terneuzen. Voor mij is het inmiddels een paar jaar geleden. Maar als ik hier door de gangen van mijn oude middelbare school loop, voel ik toch weer die spanning. Dat is precies wat de HAVO-leerlingen vandaag voelen voordat ze aan hun eindexamen Nederlands beginnen. Lekker buikpijn en echt misselijk, verschrikkelijk. Ja, ik zit hier zo half te trillen. Ik trek het niet meer. Nee, echt verschrikkelijk geslapen ook. Gewoon echt dat ik dacht van, dat ik wakker werd in de nacht, denk van nee, straks heb ik me verslapen of iets vergeten. En toen dacht ik nee. Hoe stond jij vanmorgen op? Eerst rustig, maar toen dat het steeds later werd, dan werd ik wel echt steeds meer zenuwachtig. Met heel veel spanning, want het is echt niet normaal. Ja, heel zenuwachtig. Maar een goede voorbereiding is het halve werk. De oefenexamens die gingen eigenlijk best goed. Dus ik hoop dat dat bij het echte examen ook is. Dat zou wel mooi zijn eigenlijk. En dan is het tijd om eraan te beginnen. De eerste van een reeks. Over 2,5 week zijn ze er dan weer vanaf. Als ze in één keer slagen natuurlijk. Ja, een beetje een twijfelgeval, want ik sta er niet heel goed voor. Maar ik ga wel gewoon mijn best doen en hoop op het beste. In totaal doen er dit jaar zo'n 3400 Zeeuwse leerlingen eindexamen. Het uitsluiten van de PVV in Terneuzen is één grote poppenkast geweest. Dat zegt lijsttrekker Patrick van der Hoef. Nu het college van de afgelopen 4 jaar gewoon met elkaar verder gaat zonder de PVV. En dat terwijl de PVV bij de gemeenteraadsverkiezingen de grootste partij was met 7 zetels. Ik praat erover door met Ariane Lafort. Ja, jij volgt die coalitievorming. Waar is het nou op stuk gelopen hier in Terneuzen? Nou ja, ik denk gewoon op het eenvoudige feit, Mirjam, dat veel partijen gewoon niet met een uiterst rechtse partij als de PVV willen samenwerken. Soms uit ideologische motieven, soms ook uit pragmatische motieven, bang dat ze hun eigen kiezers voor het hoofd stoten en die daarna kwijtraken. Maar niet iedereen durft dat hardop te zeggen. Even de gedachten verzetten in de tuin. Patrick van der Hoef vindt dat zijn PVV in Terneuzen nooit een eerlijke kans heeft gekregen bij de vorming van een coalitie. Je ziet al op de verkiezingenavond, normaal gesproken loop je naar de winnaar toe en dan zeg je, weet je, gefeliciteerd. Ik heb bij heel veel partijen gezien dat dat niet gebeurde, een paar dagen na de verkiezingen. Dat er een andere wethouder in zijn dorp in de horecagelegenheid aan het lunchen was en vervolgens hardop roept, ja, we gaan alles aan doen om de PVV buitenboord te houden. Volgens Top Gemeentebelangen, de lokale partij in Terneuzen die nu met de oude coalitie verder gaat, waren er gewoon te veel verschillen met de PVV. Bleek ook in gesprekken met verkenner Eppie Klein. Het hele beeld van nu, van ja, dit wisten we al van tevoren. Ja, dan hadden we ook niet de gesprekken met de PVV als verkenner gevoerd. Dan hadden we ook niet de gesprekken met Eppie Klein moeten voeren. Dan denk je, dan hadden we ook Eppie niet moeten laten komen. Maar daarom hebben we het juist echt wel een kans gegeven. Van zien we eigenlijk bewegingen aan beide kanten, ook aan onze kant, om toch te kunnen kijken van kan je eruit komen met elkaar. Maar er is slechts 1 gesprek geweest met de PVV, voordat de andere partijen de stekker uit de besprekingen trokken. Dus is het volgens de PVV doorgestoken kaart. Er moeten misschien Oscars uitgereikt worden voor een soort toneelspel wat er gebeurd is in Terneuzen, want waar we naar zitten kijken. Ja, Ariane, wat denk jij? Was dit een vooropgezet plan? Nou ja, de andere partijen hebben toch wel een beetje de schijn tegen. Eerlijkheidshalve moet wel gezegd worden, de PVV heeft heel hard oppositie gevoerd in Terneuzen de afgelopen 4 jaar. Tegen de komst van een nieuw asielzoekerscentrum, tegen kerncentrales. Maar ook bijvoorbeeld tegen die hele grote belangrijke onderwijscampus die Terneuzen zo graag wil hebben, omdat de PVV die te duur vond. Maar nu zegt de PVV, nou luister, we hadden in de coalitie best water bij de wijn willen doen met dat asielzoekerscentrum. Luister, als de minister had gezegd in het kader van die spreidingswet, moet die er komen. De PVV gaat dan niet dwars liggen. Opmerkelijk dat ze dat zeggen. Ja, kerncentrales is ook een rijksaanwijzing. Dus ja, daar hadden we eigenlijk ook niks aan kunnen doen. En dan bijvoorbeeld ja, die campus. Ja, er is al zoveel geld aan die campus uitgegeven. We hadden best aan onze kiezers kunnen uitleggen dat er al financieel een soort point of no return is geweest. Ja,
Dus ze willen eigenlijk gewoon niet met de PVV. Nee, maar ja, wees daar dan eigenlijk meteen vanaf het begin eerlijk over en kom dan niet naar één gesprek met zo'n opmerking van ja, de PVV zou niet willen bewegen. Maar ja goed, er blijkt er ook wel, ja, wat dan op de achtergrond speelt is toch oud zeer. Hè. Toen met die kwestie van die nieuwe AZC in Terneuzen, ja, toen zijn er op social media van inwoners allerlei vervelende, bedreigende berichten richting raadsleden gedeeld. Ja, en vanuit de PVV-kringen zouden die berichten niet zijn geliked, maar ja, toch wel zijn verspreid op social media. Dat raadsleden uitgemaakt worden door inwoners voor ratten. Dat de bedreigingen ook naar het college komen. Ik zeg ook een van mijn... Dat kwam uit PVV-hoek? Nee, dat kwam vanuit inwonershoek. Alleen het is wel hoe we het debat met elkaar voeren. Dat leeft wel allemaal mee. Dat doet iets. Kijk, met mij als mens. En ik vind niet dat verkiezingsuitslag en we gaan weer vrolijk verder. Het is wel heel erg laf, moet ik zeggen, om daar nu mee te komen. Zoveel weken na de verkiezingen en wel eerst een spelletje meespelen van joh, gesprekken. En dan vervolgens met dit naar boven komen. Nou, dan kan je wel oud zeer noemen, maar dat is gewoon een reden zoeken om PVV buiten te sluiten. Ja, maar volgende week dan komt Verkennen Appie Klein toch ja, met zijn eindverslag, hè, voor wat het nog waard is. Ja, dat belooft dan toch weer een pittige discussie te worden. Blijf het voor ons volgen, dankjewel. Het is de duurste dijkversterking van Nederland, die in Hansweert. Het project is vandaag officieel klaar, een jaar eerder dan verwacht. Er is sinds begin 2023 gewerkt aan de grote dijkversterking langs de Westerschelde. Nou, ik denk dat wij als waterschap een belangrijke opgave hebben in Zeeland. Om Zeeland, wat nu veilig is, ook in de toekomst veilig te maken. Dat vraagt om veel denkwerk, want de zeespiegel gaat omhoog. We kunnen nu met enige zekerheid zeggen dat hij 2 meter omhoog gaat. We weten alleen niet hoe snel dat op ons afkomt. De dijkversterking had grote impact op het dorp. Huizen stonden dicht bij de werkzaamheden en 1 woning moest zelfs plaatsmaken voor de dijk. We hebben geprobeerd daar vanaf moment 1 heel goed mee te communiceren. En dat is ook gelukt. Ik vind de meerwaarde van Hansweert was dat men was kritisch, maar heel het dorp was er ook altijd. En dat waren wel gesprekken waarin stevige dingen tegen elkaar werden gezegd. Maar ik denk dat ze nu iets heel moois terugkrijgen en dat iedereen daar ook wel van overtuigd is. In Hansweert is verslaggever Katie van Essen. Ja, de duurste dijkversterking van Nederland, Katie. Waarom was dit project zo duur? Ja, het was een heel complex project. Dat komt omdat het heel dicht tussen het dorp hier in Hansweert en de Westerschelde is plaatsgevonden. En het was ontzettend veel maatwerk. Dat kost natuurlijk ontzettend veel geld. En dat kwam uit op ongeveer 1 kilometer dat 30 miljoen euro kostte. Dus dat is best wel een flink bedrag. En dat is wel minder dan dat ze ervoor begroot hadden. Nou, was er tijdens de werkzaamheden ook onvrede bij bewoners? Merk je daar nu nog iets van? Ik heb het met wat bewoners gesproken en die zei dat het niet altijd over rozen is gegaan. Zo moesten ze heel lang omrijden, was er geluidsoverlast en was het niet altijd een prettige situatie. Maar nu merkte ik wel een feeststemming zo op die laatste dag dat de oplevering heeft plaatsgevonden. En kon eigenlijk iedereen toch met een gerust hart weer naar huis, want het zit er eindelijk op en de rust is wedergekeerd hier in Hansweert. Dankjewel, Katie. De voetbalclubs Hoek en Kloetingen kunnen deze maand de kroon zetten op een heel succesvol voetbalseizoen. Want allebei maken ze nog kans op het kampioenschap. Hoek speelt in de 2e divisie om de landstitel. En Kloetingen kan promoveren naar dat hoogste amateurniveau van Nederland. Niet alleen spannend voor de trainers en de spelers, maar ook voor de fanatiekste supporters van de clubs. Ja, er is nog een plaatsje hoor in de bus. Ik kan je er gelijk op zetten, want ik ben er hier net mee bezig. Je gaat toch steeds meer denken, jongens, het zal toch wel zijn dat dat gaat gebeuren, hè? Kampioen op het hoogste niveau in Nederland, dat is echt iets ongelooflijks. We zijn er nog niet, hè. En kijk, en nogmaals, zou dat niet gebeuren, is het, eerlijk zijn, is het ook een grote teleurstelling. Ja, Jaap, zo is het gewoon. Want nu zitten we zo dichtbij. Zowel onder als boven de Westerschelde is het vertrouwen in een aanstaand kampioenschap inmiddels groot. Hoek aast in de laatste 3 speelrondes op het 2e kampioensjaar op rij. We leven eigenlijk nog steeds op een roze wolk natuurlijk. Hè. Vorig jaar kampioen geworden op een geweldige manier. En dan kom je in de 2e divisie weer de crème de la crème. En ja jongens, wat gaat er gebeuren? Ja, handhaving, hè, daar gaan we voor en dit en dat. En ja, vanaf de eerste wedstrijd is het eigenlijk aan het beginnen te lopen. En ja, het is ongelooflijk.
Als concurrent FC Rijnvogels punten laat liggen, kan Kloetingen morgenavond in Limburg al kampioen worden van de 3e divisie. De Kloetingen Fanatics steken altijd veel tijd in het aanmoedigen van hun club. Overal waar we komen, dan halen we uit met shooters. En dat is dan echt met bewondering te kijken. En dat is thuis ook elke keer met die vlaggen. Het is gewoon, dat is Kloetingen. En dat hebben veel clubs niet. En dat maakt het bij ons weer net wel even leuk natuurlijk. Heel voetballievend Zeeland geniet dit seizoen van de prestaties van Kloetingen in de 3e divisie en Hoek op het hoogste landelijke niveau. Maar de passie van de twee 60ers, Zoeterwij en Miras, gaat wel erg ver. Ik moet zeggen, de laatste tijd ben ik wel wat rustiger. Maar ja, als ik dan andere mensen hoor, dan zijn ze allemaal, doe eens even normaal, joh. Weet je, ik doe even rustig, denk aan je hart. Ja, straks zijn misschien toch ook weer even het draaiboek weer even uit de kast moeten halen. Wat Het kampioensdraaiboek. Nog van een jaar alleen ligt. Dus dat is een prachtige tijd. 2 Zeeuwse kampioenen op divisieniveau. Het zou uniek zijn. Maar hoe kijken ze eigenlijk naar elkaars prestaties? Gun je het die ploeg van de andere kant van de Westerschelde eigenlijk ook een beetje? Nee, ik gun het ze, ja. En ik gun het meneer Miras ook van harte. Jan en zijn zoon natuurlijk, Wesley, die overal de goede spelers vandaan haalt. Vind ik echt top. Ja, en volgend jaar toch weer een klus, want ik kijk, er zijn er best wel wat weg. En ik mag toch hopen dat er een paar Zeeuwen bij komen, want anders heeft volgend jaar een heel Belgisch elftal. En dan denken we, kom op jongens. Ja, die gaan gewoon worden, dan kan eigenlijk niet meer misgaan. Maar de vraag was, gun je het ze? Ja, kijk, niemand zit er eigenlijk op te wachten. Niet natuurlijk, want je vindt het prachtig als de enige Zeeuwse club in de 2e divisie speelt. Maar ja, goed, er zijn ook veel mensen die zeggen, we hebben dan toch weer de derby terug. Dus iedereen heeft daar zijn mening over. Hè. Hoek speelt morgen om 2:30 in en tegen Barendrecht en Kloetingen om 6:00 in Limburg tegen Groene Ster. Beide wedstrijden zijn te volgen in ons liveblog, in de app en op de site. De dag begon met veel bewolking, maar na het middaguur brak de zon op de meeste plaatsen door. Het werd 17 tot 19 graden. Morgen is er ook in de ochtend al veel zon en het wordt iets warmer met 19 tot 22 graden. Zondag komt er regen aan en vanaf maandag wordt het weer een stuk koeler. Tot zover Zeeland Nu. Morgen weer, maar dan om 6:00. Tot dan. Een fijne avond en ook alvast een heel goed weekend.